Keukenwerkbladen zijn blootgesteld aan buitengewone belasting door oliën en vetten. Een beschermende behandeling met Litofin MN Flextop, alternatief met Litofin Nanotop, is dus noodzakelijk om vlekken te voorkomen. Deze behandeling moet fabrieksmatig worden doorgevoerd door een natuursteenspecialist. Het oppervlak dient schoon, volledig uitgedroogd en vlekvrij te zijn, vooraleer ze geïmpregneerd kan worden. De temperatuur van het oppervlak moet tussen 10 en 25 graden Celsius liggen. Giet het product over in een emmer of een kuip. Giet het product niet direct uit de fles op het oppervlak. Met een brede kwast 1 tot 2 keer gelijkmatig en dun aanbrengen. Zorg voor een gelijkmatige verdeling op het oppervlak en op de randen. Laat de impregnering gedurende 15 minuten inwerken. Indien het oppervlak te snel opdroogt, brengt u gewoon iets meer van het product aan. Vervolgens verwijdert u zorgvuldig alle productresten met een absorberende doek. Behandel ook de uitsparingen van het werkblad. En vergeet niet de plekken, ook niet op de achterkant, die in aanraking kunnen komen met stoom van de vaatwasmachine of met druppelende olie of vet. Laat het werkblad drogen en beschermen tegen vocht gedurende 24 uur. Tijdens deze periode mag u geen zuignappen gebruiken om het werkblad te verplaatsen. De oppervlakken die behandeld zijn met Litofin MN Flextop of Litofin Nanotop zijn na het drogen niet schadelijk voor de gezondheid. Dit blijkt uit een onafhankelijk onderzoek door de Duitse LGA in Nuremberg.